Het wedstrijdverslag. Wedstrijdverslag. En eigenlijk zou ik het wedstrijdverslag beginnen met mij van de morgen 9 uur. Want toen we Heerenveen al op het wetter. Zakkenspan wien ze dan toch nog wel starten. Maar jongens, want hier ben ze dan zien twaan. Om te litten dat ze er wel degelijk wien en er kleer voor wien om kampioen te worden. Nou, je moet zorgen dat het wat knobbelig is. En er weer nog iemand die wat riskeren koe op Heerenveen. En dat is de Jouwer. En die lei van tevoren ik helemaal klaar om dat goed te doen. En dus kunnen we dan wel even naar de start zien op die die mar van 4-5, zeg maar zo ongeveer. Nou, dan lijnen ze alle jaren zo wat klaar voor de start. Dan moest je naar de tonneta bij het gemaal. Dan van de wien weer om naar het strand. Dan naar de polderdik. En dan weer om een draaihoekje naar het gemaal. Wie is schitterend cruiserrek zie je erin. En Lemmer en Jenne Wout starten hier bij de onderste tonnen. En dan kennen we de man eigenlijk net goed vinden. Maar we eerst even ziekje. Nee, de Jouwer komt die er wel goed tussen. Ja, die komt er wel aardig tussen terug. Komen redelijk heug uit in het cruiserrek. En Heerenveen die komt nog volle heuger uit boven de Zuidwesthoek en Snit. Maar het is Ljouwert wat eerst om de tonnen komt. Daar komt Bolzert nog krijg achterbaar. Dan zien we dat Jouwert er al binnen, dat Heerenveen er al is. En dat iedereen er eigenlijk klaar voor is om die tonnen te gaan. Heerenveen als tredde. En dan komt de rest van het veld er helemaal aan. En dan show je hem wat voor een grote massa skippen dat is die dan om die tonnen komen. Het is al eer dicht bij elkaar en het is emotioneel. Gerhard Pietersma had hier de vlag al in. Dan vaart de wind naar die tonnen bij het strand. En dan komt het weer helemaal in elkaar te zitten. Ja, hier nou net. Ja. Want die man ging voorlopig voorop. Maar dan komt het een beetje. Bolzert zit er wat raar tussen. Snit zit er wat raar tussen. Er zit een Zuidwest ook nog bij. En dat maakt alle prutsen en pielen. En de wien ik riekelijk rare vlagjes verzeld. Want ja, dan ging je heel wie naar die orentonnen. En daar bad eigenlijk precies hetzelfde. Want iedereen die wil zo heug mogelijk zien te komen bij die tonnen. Grauw, die wie als laatste om eerst de tonnen komt hier bij het strand wat meer naar voren. Maar de wedstrijd ging natuurlijk tussen de Jouwer en Heerenveen. En dat houden we vier in de gaten. Want dat winnen dan een beetje die kandidaten voor de titel. En de Jouwer die bleef voorop. En Heerenveen ziet er voorlopig wat achter. Jenne Wout, die zie je het eerst voorin. Hier injecties in de mast een beetje krijgen. Om de mast weer wat hul te krijgen. Maar het ging net goed. Seizoen wat naar achter een zakkenbalje. En dat zit er eigenlijk oors ik net in voor Gerhard Pietersma. Die hier het spoor een beetje in deze wedstrijd. Dan zien we naar Grauw. Grauw kwam van het allerlaatste plak naar voren. Dat die een prima prestatie. We zien naar Douwe Visser die zei van ja, hij wuift nog even. Ja, daar ben je hem dan. En nou maar verder naar de tonnen. En dan had er Jenne Wout in beeld. Maar op kop nog altijd de Jouwer. En daar achterom komt Heerenveen. En daar komt de rest dan achterom. Het is een prachtig gezicht. Hoe deze baai van de Lemmer, als je dat alle jaren zou zeggen. Snits die komt op het derde plakje. Want Ljouwert hier een soort bakboord stuurboord met Heerenveen. Die hadden ze nou we jou maar wat beliers en we scoren maar wat naar achter. En dus code Douwe Visser op. En Douwe Visser die zit al achter Heerenveen. En die bloedt hult die de hele wedstrijd op een 100 meter. En Heerenveen die bloedt een 100, had ze nog dan even 25 meter west, had misschien wel 20 meter west. Maar die bloeien hult niet achter de Jouwer. En de Jouwer, hij zet zich één keer loslid, maar hij gaat op een gegeven moment in de verdediging. Want hij denkt van, ja, ik mag dat eerste plakje maar horen. Want eigenlijk koer Heerenveen een beetje heuger in het cruiserrek. Zeker als het wat begon te waaien. En dan koer Heerenveen meer stal krijgt, dus dat dierde net. En hier zie je hem achteraan Bolzert. Had in tonnen mist, maar waarom? Zal nog een protest zien krijgen en krijgt voor de zoveelste keer 14 punten. En deze traaien, het weer heel mooi. Het weer net meer spannend, maar het weer wel mooi. Die bleef met zijn traaien vooraan en hier een gotje met de rest. En de rest, die waren ongeveer terug drachten op een gegeven moment. En daar komt Grauw al. En daar is de Zuidwesthoeken die weer erbij. Nou, Ljouwert en Jenne Wout weer wat het oudzakje. Dan komt Wout's eind daar nog aan. Zou die daar nog bij komen kennen? Nee, Ipie van der Meulen komt er ik net bij. Want die slaat ik weer achteruit. Het weer nog wel wat heen weg. Nou, Jacob Zwerver, Craig Heidwurden komt redelijk voort om tonnen. Maar de Langwadders die hier binnen, die hadden nog een protestvlag in. Die komen helemaal net zo goed naar voren dat ze juster wol kwamen. En zag je iedereen zien lek en brek en grut verhaal. Hoe deze wedstrijd met dat machtige grote cruiserrek. Maar dit weer natuurlijk het verhaal. De Jouwer en Heerenveen. Een beetje heuger, dan draaide Heerenveen. Nou ja, de Sjorm wat de Jouwer doet, die draait onmiddellijk weer. Geen enkel probleem. En dan krijg je een beetje in de boezen. Maar het is wel wat zonde van het publiek verzeld. Want die zullen willen dat het wat uurlijk was stoden. Maar ik kan me goed begrijpen dat Jouwer die. Nou, Heerenveen bezocht het een paar keer. Maar het slag er dus absoluut net. En dus je het
Dirk-Jan Rayenga hier als eerste om de tonnen. Prachtige beelden binnen dit. Nou, en dan komt Heerenveen erachteraan. Zo sticht zit het deun bij elkaar als ze om die tonnen beginnen. En Heerenveen, Snits, die bloedt een beetje op het vinkertouw zitten. Zo van, nou ja, als er wat gebeurt met een van de beide mannen, als een te groot risico neemt, dan kunnen we er nog bij komen. Maar dit is dus de finish. En de finish is van Dirk-Jan Rayenga, want die bloedt boven Heerenveen. En die show hem direct door de finish gaan. En dan juicht er als een geweldig, want hij vindt het natuurlijk geweldig mooi. En daaronder, ja, daar leidt de kampioen. Hij wordt het voor de derde keer. En dat het mij net mist is Heerenveen al voor de 16e of 17e keer kampioen. Dat mag die man na zichzelf maar even vertellen. Want dat kan ze heel goed uitrekenen. En dat is een glorieuze winst in een prachtige wedstrijd. Want als je samen wedstrijd ziet met Winkracht 4-5. En je krijgt voor de finish nog even samen mooie vlaag. Dan kan je de voeten nog even wie het krijgen. En dan kan je hoe de finish komen. En dit zijn de Heerenveeners als ze over de finish komen. En ik skipper Pieter Brouwer is aardig blied. En de man voorop ben aardig blied. Die houdt elkaar zo wat stikken dat ze dat sjoggen. Maar dat is geen enkel probleem, want ze zitten hier nog al hier. Dus ze leven nog wel. Nou, hij is de kampioen in een jaar 2010. En vergeet dat net jongens, als je hem omsjoggen, dan is dit het beeld. Dat zit al hier deun bij elkaar. Zei dat. Het klassement van de dag van Joert. Ik moet zeggen dat jou in beeld nog protestvlaagjes joggen. Die binnen hier al in verwerken dat Koesa het net meer verloren worden. De uitslag die ik van lees klopt het. De Jouwer wint Joert. Daarna het Heerenveen. Dan Snits, Grauw, de Zuidwesthoeken, Drachten, Ljouwert, Jennewoord, de Lemmer. Dan krijgen we de hele mannen, Langwaar, Wortsijn, Huzum en Bolzet, elke zei het al, 14 strafpunten onderkomt. Het algemeen klassement, daar komt hij, de nummer 1. Het Heerenveen, Pieter Brouwer. Op het tweede plak Dirk-Jan Rayenga met de Jouwer. Nou, de strijd om het tweede plak die moet morgen denk ik nog voor een groot wat uitvochten worden. Nou, Snits met Douwe Visser met 42 punten. Daarachter Jennewoord, Gerard Pietersma met 44,9 en Grauw met 49,8. Dan Bolzet, Ljouwert, Wortsijn, De Lemmer, Drachten, Zuidwesthoeken, Langwaar, de hele mannen. En het is net oors. Huzum is laatste.